aarde. Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Onze aarde. 4,5 miljard jaar oud. Ergens in een eenzame uithoek van het immense universum. En uitgerekend hier gebeurde er nog niet zo lang geleden iets heel opmerkelijks. We bevinden ons vlak tegen de Nederlandse grens nabij Maastricht. Sinds 2006 wordt hier archeologisch onderzoek verricht. Een paar weken geleden zijn archeologen begonnen met een opgraving. Ger Hoebe vergezelt hen. Hey, dag man. Hey, dag Ger. Hoe is het? Goed, alles gaat volgens plan. Dus we zijn nu al een paar weken bezig. En, Ja, ook de resultaten? Ja, ook de resultaten. Je hebt iets gevonden? Ja, we zullen eens gaan kijken. De vuurstenen werktuigen die hier gevonden worden, beloven de oudste sporen van menselijke aanwezigheid te worden, die tot op heden in Nederland en België gevonden zijn. Jullie zijn met velen, het schiet lekker op, hè? Ja, het gaat goed vooruit. Wat is dit ook weer voor een opgraving? Een vindplaats uit het vroege middenpaleolithicum. En dat is? Dat is een periode uit de steentijd. En wat vinden we? We vinden hier vooral stenen, lithisch materiaal in vuursteen dat door de prehistorische mens werd vervaardigd. En geen mensen? Menselijke resten? Nee, beenderen van mensen of van dieren vinden we hier niet terug omdat er te weinig kalk in de bodem zit. Dus mochten er die al geweest zijn, dan zijn ze alleszins niet bewaard. Jammer, maar stenen zijn niet spannend? Absoluut. In de afgelopen 27 jaar zijn er op 4 verschillende locaties rondom Maastricht paleolithische vindplaatsen gevonden. De eerste en bekendste was de groeve Belvedere aan de noordwestkant van Maastricht. Hier vonden tussen 1981 en 1991 uitgebreide archeologische onderzoeken plaats, die onder andere resulteerden in de vondst van de oudste resten van menselijke bewoning in Nederland. Resten van Neandertalers, die ter plekke een steppenneushoorn geslacht hebben. En dat zo'n 250.000 jaar geleden. Een tweede onderzoekslocatie was Veldwezelt-Hezerwater, waar tussen 1995 en 2002 uitgebreid onderzoek werd verricht. De derde onderzoekslocatie is de groeve Kesselt-Nelissen in Kesselt, aan de westzijde van het Albertkanaal. De tot op heden 4e vondstlocatie is Kesselt op de Schans, waar we ons momenteel bevinden. Jean-Pierre, hoe diep vinden ze die fragmenten nu? Ja, die liggen tussen de 11 en 12 meter diep. En dat betekent, als je hier naar beneden komt, dat bij elke trap dat je 10.000 jaar gemiddeld teruggaat in de tijd.
een tijdtrap als het ware. In feite Iedere trede is 10.000 jaar. Dat is gemiddeld 10.000 jaar. Ja. Terwijl de archeologen verder graven, probeert Ger Hoebe te achterhalen hoe oud de door de prehistorische mens achtergelaten werktuigen zijn. Het is een grote, hè? Zijn jullie er nou stil van? Of ik wel, zijn ja. jullie altijd zo ingetogen als jullie zoiets vinden? Ik ben er stil van wel. Stil van, hè? Nou, proficiat. Dankjewel. Nou mensen, zijn we blij of niet? Ja, natuurlijk zijn we blij. Wel blij? Mag ik eens kijken? Hoe oud zijn die vondsten nou? Dat is een moeilijke vraag. En om op die vraag te antwoorden doen we hoofdzakelijk beroep op de stratigrafie, op het stratigrafische niveau waarin de artefacten zich bevinden. En daarvoor roepen we de hulp in van een geoloog die ons moet helpen die vragen te beantwoorden. Geologie is de wetenschap die de ontstaansgeschiedenis en de opbouw van de aardbodem bestudeert. In de loop van de miljoenen, zelfs miljarden jaren, is het aardoppervlak steeds veranderd. Bijvoorbeeld als gevolg van klimaatinvloeden, zoals koude ijstijden en warmere tussenijstijden. Of als gevolg van weersinvloeden, als regen en wind. En de laatste paar eeuwen natuurlijk door ingrepen van de mens. Elk van deze natuurlijke processen heeft de opbouw van de aardlagen veranderd. Op de plek van de opgraving is in de loop van de tijd laag op laag gestapeld. Door deze aardlagen te bestuderen kan een geoloog niet alleen zien hoe de bodem is opgebouwd, maar ook hoe oud de lagen zijn. Dus wanneer een archeoloog in een bepaalde aardlaag op een vondst stuit, dan kan de geoloog hem vertellen wat de ouderdom van die vondst is. Erik Meijs is gespecialiseerd in de geologische bodemopbouw van het gebied rondom Maastricht. Hij vermoedt dat de vondsten zo'n 300.000 jaar oud zijn. Erik, jij bent geoloog. Hoe kun je nou aantonen dat de laag waarop ze de achterdingen vinden 300.000 jaar oud is? Het is ook moeilijk. Ja. Het is heel moeilijk. Maar toch, probeer het eens. Het is zo dat in de jaren 80 is het Albertkanaal verbreed. Hebben we heel veel wanden vrijgemaakt en opgemeten. Er zijn 4 groeves in de buurt waar we dat ook gedaan hebben. En in iedere groeve heb je lus die door de wind is neergedwaald in ijstijden. Daar heb je pakketten van lus die in ouderdom verschillen. En door die te vergelijken zie je verbanden. Absoluut, qua absolute datering heb je heel weinig aangrijpingspunten. Omdat er weinig kalk in zit, maar ook vanwege allerlei technische problemen dat er eigenlijk vanaf 100.000 jaar en ouder geen absolute dateringen gedaan kunnen worden. Maar zie jij hier nou lagen in? Ja, er zijn duidelijk lagen te zien. Wijs eens aan. Hier heb je, dit is lus uit de voorlaatste ijstijd. 100.000 jaar geleden? Deze is ongeveer 150.000 jaar geleden neergedwaald en hier heb je een toendra-bodem in ontwikkeld. Dit zijn allemaal paleolandschappen, duizenden op elkaar. Ja. Ja, en in deze tijd had je hier een hele erge erosie door water. Ja, die gaat ongeveer zo. Mm. Ja, hier zo omhoog. Dus dit is ongeveer 150.000 jaar oud. Mm. En dit is meteen 270.000 jaar oud. En we moeten naar 300.000 eigenlijk, hè? Dit is dan de lus uit de derde ijstijd vanaf nu. En als we naar de put gaan, waar ze de archeologische kampementen opgraven, Ja. dan kunnen we het verband zien tussen deze onderste lus en die lus daar. Dit is diezelfde blauwe laag, Ja. die toendraglei, die paleo-toendraglei. Die is hier heeft hij die roeszone. Ja. Hetzelfde als daarachter. Hè? Ja, ja. Dit wordt steeds meer zandig. Ja, hier is die heel zwak ontwikkeld. Dan heb je de vondsthorizon. Die loopt helemaal als een pannenkoek door de hele groeve. Hè? Ja. Vrij horizontaal. Dit is de vondsthorizon. En dan krijg je een soort bleeklagen, een overgang tussen een bodem, uit een warme tussenijstijd, en een ijstijd die hier is. Dat is vrij zandig materiaal met verspoeling enzovoorts. Hier zie je, ja, dat is dezelfde, maar hier zie je eigenlijk nog een oudere bodem. En deze is vrij karakteristiek, met heel veel gemarmerd roest en roodbruin, noem maar op. Het is een hele zware bodem. Ja.
Met een erosiehorizon erop. Ja, je ziet het Ja, steentjes, ja. je ziet het Ja. weer. Hieronder zit maasgrind. 4 tot 5 meter dik maasgrind. Op 78 meter Oostzenderpeil. Dus dat is echt nog meters dieper. Daar zit nog een hele ijstijd tussen. Ja. En dat maasgrind, dat heeft dus vuurstenknollen uit de omgeving van Lieks en Eben Eeman, noem maar op, heeft de weg geërodeerd en hier weer afgezet. Ja. En naar het noorden toe waren 2 kliffen waar dat maasgrind ontsloten was in die tijd dat hier die mensen rondliepen en ook vroeger. Ja. En daar hebben ze waarschijnlijk die vuurstenknollen uitgehaald en bewerkt. De tot nog toe oudste sporen van menselijke aanwezigheid in de Benelux zijn die uit de groeve Belvedere, die rond 240.000 jaar oud worden gedateerd. Als de grondlaag waarin de vondsten gedaan zijn 280.000 jaar oud is, zou dat kunnen betekenen dat ook de gevonden resten 280.000 jaar oud zijn. 40.000 jaar ouder dus dan de resten uit de groeve Belvedere en er dus al veel langer geleden dan voorheen werd aangenomen mensen onze contraien bewoonden. Maar wie waren deze mensen dan? En waren het wel mensen zoals wij? De geoloog Erik Meijs heeft ons eerder verteld, aan de hand van al die lagen over ijstijden, tussenijstijden, dus warme periodes. Ja. Waar kwam dat toen vandaan dan? Nou, het vermoeden is dat het te maken heeft met de manier waarop de aarde om de zon draait. Die baan die de aarde maakt, die is niet constant. En die aarde die wiebelt af en toe wat in een bepaalde richting. En door die kleine verschillen al krijg je andere instraling van de zon. Waardoor er bijvoorbeeld een koude plek op aarde ontstaat op de Noordpool. Daar gaat zonlicht weer reflecteren tegen. En dan krijg je een soort kettingreactie. En op een gegeven moment koelt die aarde helemaal af. Dus het is ooit zo geweest dat de aarde complete ijsbal was. Het klimaat is ongeveer 10.000 jaar vrij constant geweest nu, met wat ups en downs. Maar we zien de laatste jaren inderdaad een sterke toename van temperatuur. En het vermoeden bestaat, 100% zeker weten we dat niet, dat de mens dat veroorzaakt. In elk geval mede veroorzaakt. Nou ja, de ijstijd hou je niet tegen. Daar kun je niet tegen opstoken met koolzuur. Maar je zal op zijn minst toch wel wat effecten gaan krijgen. En welke effecten dat zijn, of dat inderdaad betekent dat de ijstijd wat wordt uitgesteld, of dat die misschien een wat andere vorm krijgt, er is geen computer ter wereld die dat kan voorspellen. Nee. Dus invloed van die baan van de aarde rond de zon, Ja. invloed van de mens en nog meer dingen? Nou, wat het klimaat in zijn algemeenheid bepaalt, dat zijn zaken als vulkanisme. We weten uit het lange verleden dat er bijvoorbeeld 1 miljoen jaar achter elkaar vulkanisme is geweest. Bijvoorbeeld in India. Nou, dat geeft zoveel koolzuur in de lucht, CO2. Ja. Nou, dan wil je wel een broeikast krijgen. Ja. Maar vergeet ook niet, een heel belangrijk iets is het feit dat we met z'n allen drijven over de aardbol. En door die continentverschuiving, zoals we dat zo mooi noemen. En Die is er constant. die is er constant. Wij zweven nu ook lekker Ja. over de aarde. Weliswaar maar met de snelheid van het groeien van een vingernagel. Maar desalniettemin heeft dat zoveel effecten op de land-zeeverdeling. Dus ook door verdamping van water, neerslag, gebergten die gevormd worden, etc. Die ook weer gevolgen hebben voor de neerslag. Dat we continu in een klimaatwisseling zijn. Dus die continentverschuiving heeft directe invloed op de klimaten. Dus die veranderen continu. Ja, toen het hier veel warmer was, Ja. toen lag Limburg niet op de plek op de aarde waar het nu ligt. Hè? Nee. In de krijtperiode, 65 miljoen jaar geleden, lag Limburg waar nu Spanje ligt. En we komen eigenlijk vanaf de Zuidpool. We hebben 13.000 kilometer afgelegd in ongeveer 1,5 miljard jaar. En daar gaan we uiteindelijk ook weer naartoe dus. We gaan ook weer lekker naar boven toe richting Groenland, maar dat maken we niet meer mee. De oorspronkelijke locatie waar een archeologische vondst is achtergelaten, wordt de primaire context genoemd.
Als de vondst echter na achterlating op een andere plek terechtkomt, bijvoorbeeld als deze is meegenomen door een waterstroom, dan spreken archeologen over een vondst in secundaire context. Het bepalen van de primaire context van een artefact is van groot belang voor de juiste datering. En wat ik me nu afvraag, heeft er daadwerkelijk iemand 100.000 jaren geleden daar zo'n vuursteen zitten bewerken? Of zijn de fragmenten, de dingen die jullie daar vinden, zijn die met de wind of met water meegekomen? Nee, alle gegevens die we nu hebben wijzen erop dat er effectief op deze plek iemand zoveel duizenden jaren geleden een knolletje vuursteen heeft bewerkt. Het materiaal is ook nog heel vers, de randen zijn nog heel scherp en we vinden ook nog hele kleine fragmentjes vuursteen. En dat zijn eigenlijk al twee belangrijke criteria die ons toelaten om te besluiten dat er effectief iemand heeft gezeten en silex heeft bewerkt en dat het materiaal heel weinig verplaatst is geweest sindsdien. Gek idee eigenlijk, hè? Ja, we zien hier eigenlijk echt een momentopname van zoveel jaren geleden. Heel lang geleden. Ja. We weten nu dat deze grond 300.000 jaar oud is. En dat de vondsten zich in primaire context bevinden. Dus net zo oud zijn. Maar wat is hier dan precies gebeurd 300.000 jaar geleden? Wie heeft deze sporen achtergelaten? Homo sapiens bestond toen nog helemaal niet. Maar wie was het dan wel?